Kent Haan samen met de hoofdsponsors voetbal en VNI Groep zijn vier uur te presenteren vanavond de wedstrijd. Koninklijke voetbalprofessional, koninklijke agent. Zeer tevreden mogen zijn met een punt op een veld dat voor beide ploegen niet makkelijk was. Maar we hebben gestreden tot de laatste minuut en dat heeft tot een zeer positief resultaat voor ons dan uitgemond. Ik wil de andere ploegen beneden ook wel eens zien nemen tegen Gent. Het was een heel moeilijke wedstrijd. We hebben er gewoon hard voor geknokt en een welverdiend punt toch wel. Ook vandaag een aantal vaste waarden uitgesloten of in de labbermand, dat maakt het ook niet makkelijker tegen dit Gent. Hè? Nee, inderdaad. Want Gent is een goede ploeg, maar de jongens die hun kans kregen, hebben dat zeer goed opgevangen. En de coach had ook een plannetje om het goed vast te zetten en dat heeft gewerkt. Ik zei, hebben kansen gehad. In de eerste helft een hele goede kans en in de tweede helft ook een hele goede kans. Wij op de paal. Maar wou ik zeggen, voor de rest was het een redelijk gesloten match. Maar ik denk dat we zeer tevreden mogen zijn met de punten. Een heel belangrijk punt dat we vandaag pakken thuis tegen Gent. Ik denk dat we weinig hebben weggegeven. Heel veel inworpen en zo, dat wel, maar weinig gevaar. Dus ik ben wel tevreden over de manier waarop dat wij achteraan verdedigd hebben. Ik denk dat we goed gefocust stonden. En dat we terug de nul houden. En op verplaatsing is dat altijd plezant dat je geen tegendoelpunt pakt. Jammer genoeg hebben we... niet de opening gevonden om één keer te scoren. En daardoor is het 0-0 gebleven. Voilà. Spijtig genoeg, en daar heeft hij een punt, kunnen we in de omschakeling, in het vervolg, in de vrije man vinden, in het middenveld en naar onze spitsen toe, te weinig creëren. Dat is een ding wat iedere week terugkomt. Maar langs de andere kant, gezien het puntengewin van vele van onze concurrenten, is dit toch wel voor ons een... Hoe ga ik zeggen, een morele opsteker en een vervolg op het puntje van vorige week in Eupen. Dus ben ik zeer tevreden met het resultaat, de inzet en eerlijk gezegd ook met de invalbeurten. Altijd in moeilijke omstandigheden, een paar jongens die erdoor zaten en de gedwongen wissel van rechts naar links op de snelheid anticiperend van Gent op die kant. Dus ik denk dat we al met al tevreden mogen zijn met dat punt en het is genoeg om, laat me zeggen, in deze moeilijke week voor de club, ook voor het sportieve gedeelte van de club, gezien de afwezigen, om voor te gaan op deze weg en puntje per puntje proberen uit deze situatie ons te voetballen. Dankjewel.